draai naar rechts. Wijs met je armpje naar rechts. Naar rechts, draai. Ga een beetje vorentoe. Ga achtertoe. Achtertoe. Dat zij. Draai vorentoe. Draai achtertoe. Wijs met je armpje. Dat zij. Nou gaan ons links draaien. Ons draai links met ons motortjie. Baie mooi. Draai rechts. Draai rechts. Wys met jou handjie. Rechts met jou handjie. En vorentoe. Draai vorentoe. Baie mooi. Wat is jou naam? Lizaan. En wat gaan jij eendag worden, Lizaan? Architect. Wat is jouw naam? Wikus. En wat gaan jij eendag worden, Wikus? Ranger. Een ranger. Wat is jouw naam? Ellie. En wat gaan jij eendag worden? Wat wil jij worden? Een juffrouw. En wat is jouw naam? Selma. Wat ga jij worden, Simona? Politieman. Tom. Dat wil je nog. Een veearts. Wat is jouw naam? En wat ga jij eendag worden? Een politie. Mooi man. Wat is jouw naam? Zalmeri in Apple veearts wees. En wat is jouw naam? Mijn naam is Thijs en ik ben Een veearts. Wat is jouw naam? Wat ga jij worden eendag tonight? Flannekje. En wat? Flannekje. Een vlindertje. Oké, fantastisch. En wat is jouw naam? Adrian. En wat ga jij worden? Politie. Een politieman. Wat is jouw naam? Risha Bianca. Ja, en wat ga jij worden? Fiat. Een veearts. Wat is jouw naam? Church. Smart. En wat wil jij eendag worden? Een brandweerman. Een brandweerman, mooi. En wat is jouw naam? Chandeline. Ik wil eendag een politie worden. Wat is jouw naam? Christian. Wat ga jij eendag worden? Brandweer. Een brandweerman. Mooi. Kom. 10, 20, 30, 40,
sehen, ich wie ein Haus. Ja, genau, als je nu eruit gaat doen. Ik groeien, we gaan daden. Eerst alles. Moet jou tekentjes zelf. En voor mij hier schrijven. Hoeveel jij heeft gehad. En dan kan je dat. Schrijf hier hoeveel heb jij? En alles. Ik heb alles. Zag je dat niet?